An empty letter. Amazing. Ja, een stukje. Ja, het veranderd. Ja, dat is eigenlijk. What idea was it? What do you have? 30? Okay, I like this one. It's okay. I'm in Vlissingen. It sucks. The traveling part sucks. I go by bus. Since I went out to Grant, my base was like €5. So that's hitting in the wall. What makes me hurt. Yeah, but besides
Ja, ik kwam niet goed uit, ik weet het niet. Het was geen lezen van hij zag er heel veel zij ja, ja. Binnenstop. Ja, we moeten op tijd terug naar de discussie. Ja. Ja.